Je hebt weer een lekker lang persbericht geschreven. Je hebt hem vol enthousiasme verstuurd naar al je mediacontacten, maar hij ligt al een week op de plank. Waarom gebeurt er niks met je persbericht? Welkom bij De Drie, met elke aflevering 3 tips en tricks om je teksten te verbeteren. Ik ben Suzanne van Copy Robin en het is mijn missie om van jou een nog betere schrijver te maken. Er zijn 3 grote missers wanneer het aankomt op persberichten. Misser 1. Het is geen nieuws. Ja, ik snap best dat je je eigen bedrijf super interessant vindt, maar helaas, niet alles is nieuwswaardig. Althans, niet voor een persbericht. Er is namelijk een verschil tussen het nieuws dat jij op je eigen website plaatst en het nieuws dat de hele wereld over moet, bij wijze van spreken. En heel belangrijk, bedenk goed of jouw nieuws wel geschikt is voor de media waar jij je persbericht naar stuurt. Een magazine voor sportvissers neemt waarschijnlijk geen persbericht over de nieuwste beautytechniek. Deze zorgvuldige afweging vergroot de kans op plaatsing van jouw persbericht. Maar het zorgt er ook voor dat jouw mediacontacten je als relevant blijven zien. Dus als jij ze dan een persbericht stuurt, weten ze dat het interessant voor ze is. En dat wil je. Misser 2. Geen goede onderwerpregel of titel. Journalisten krijgen dagelijks een gigantische bak aan informatie toegestuurd. Dat is niet alleen nieuws, maar ook persberichten zoals die van jou. Of spoedklussen, interne informatie, 1000 mails waar ze in de cc staan. Je snapt hem. Je begrijpt dan ook vast dat journalisten niet elk mailtje openen. En heb jij geen pakkende onderwerpregel of titel? Ja, dan is er een hele grote kans dat jouw persbericht zo de prullenbak in gaat. Besteed dus zeker tijd aan een hele pakkende opening. Misser 3. Too long, didn't read. Volgens mij hoorde ik iemand snurken. Oh ja, het was de journalist naar wie jij je persbericht stuurde. Halverwege je bericht viel hij in slaap. Persberichten hoeven niet lang te zijn. Ze moeten wel super relevant zijn. Maak je persbericht dus niet langer dan een A4. Maak het oprolbaar en scannable. De journalist wil in 1 oogopslag zien wat het belangrijkste nieuws is. Die belangrijkste info zet je bovenaan. Meestal is dat wat, wie, waarom, waar en hoe. En omdat je er toch bent, geef ik je nog een bonus tip. Hoe ben jij te bereiken in het geval van vragen over je persbericht? Want als journalisten geen contact met je kunnen opnemen, dan is de kans groot dat jouw persbericht heel snel van die stoffige plank naar de kliek overhuist. Noteer je contactgegevens dus altijd in een noot voor de redactie en zorg dat je goed bereikbaar bent. Van deze missers leer je hoe jouw persbericht wel het nieuws haalt. Ik zet ze nog 1 keer voor je op een rij. Misser 1. Je persbericht heeft weinig nieuwswaarde. Misser 2. De onderwerpregel is saai. Misser 3. Je tekst is te lang. En als laatste misser, je contactgegevens zijn niet duidelijk. Dat was hem voor deze aflevering van De Drie. Nu jij. Schrijf een geweldig persbericht en haal het nieuws. En just hit publish. Elke dag kun je een betere versie van jezelf worden. Waarom niet ook een betere schrijver? Abonneer je op De Drie en mis nooit meer een aflevering vol webcopy, tips en tricks.